Hey, toen even de laatste vraag. Ik wil even een keer een mooi flint hier. Hier is een fantastisch mooi motto. Dat raad is hier in de zeel en iedereen die vond het helemaal geweldig. Wist nou wat het weer? Wist nou wat toen zeidest? Geen idee. Geen idee. Ik zal hem even herhalen, want ik ga hem opschreeuwen. Het motto is verstaan op 0 en het gas erop. De sporter van het jaar 2000 zoontje is... Marijke Groenewoud! Woe! Nou, we pakst hem. Alweer ja, vorig jaar nou hè. Dat is heel mooi. Nou, als je een ploeg krijgt, dan kun je volgend jaar de sportploeg pakken. Nou, daar zit ik helemaal mee bezig. Had ik Jon, hè? Want hoe wist het, hè? Want haar alles was toch zeist. Oh ja, is ik zo. Ik ren even een heel asociaal Friedel en ik pak even deze award. Jelle, ik jou meestal die. En ga je gang. Marijke, van harte gefeliciteerd met deze prijs. Wij als gemeente vinden sport altijd heel erg belangrijk. We proberen altijd zoveel mogelijk dingen te faciliteren. Goede sportvelden, goede sporthallen. We willen zoveel mogelijk mensen, jonge mensen aan sport te krijgen. Want het is altijd belangrijk als je ook boegbeelden hebt. Waar mensen zich gaan kunnen spiegelen. Denk, goh, dat is mijn voorbeeld. Nou, en hier staat een prachtig voorbeeld, Marijke. Als je Marijke ziet, dan heb je toch allemaal zin in sporten. Hartelijk gefeliciteerd. Alsjeblieft.